samen op de web. Eentje samen op de web en spelen. Ja. De 7 maanden oude Anou geniet samen met papa Chris van Boekbabies. Een project dat ouders en hun jonge kinderen laat genieten van boeken. Het project Boekbabies is een project eigenlijk dat uit Groot-Brittannië komt overgewaaid. De doelstelling is om jonge ouders aan te zetten zoveel mogelijk met hun babytjes en peutertjes bezig te zijn rond taal. Babytjes die al heel vroeg daarmee beginnen, zullen ook later in de leerloopbaan veel beter presteren op taalvaardigheid. Oh, een krokodil. Een gevaarlijke krokodil. Nou, we proberen nu zeker de laatste weken, sinds ze echt besef heeft, beginnen we toch nu met de boekjes en samen met haar tijd door te brengen in de zetel met boekjes en zo. Ja. Hoe vroeger dat men begint, hoe meer dat ze ontwikkelen en hoe beter dat ze gaan ontwikkelen als voorbereiding naar school gaan. Dus ja, ik vind het wel goed. Wij beogen vooral dus de babytjes van 6 maanden. Zij krijgen van de vrijwilliger in het consultatiebureau het eerste babypakketje. Daarna, als zij 15 maanden worden, de peuter, die mag dan op bezoek gaan in de stedelijke bibliotheek, waar zij onthaald worden en een peuterpakketje in ontvangst mogen nemen. Maar op leeftijd van 2,5 jaar krijgen zij van het Stad Hasselt ook nog eens het boekje Milan, dat een voorbereiding is eigenlijk op de eerste kleuterklas. Het is een mooi initiatief. Ik denk wel dat ze er veel aan gaat hebben. Ik vind het belangrijk dat ze hun kunnen ontwikkelen, taalvaardigheid. Een beetje, zowel, ja, het is toch belangrijk dat ze later een goede basis hebben om op verder te gaan. Onder het motto taal is van iedereen wil de stad Hasselt ook de kinderen uit kwetsbare gezinnen bereiken met dit project. Door een lokale goede netwerking op te zetten, proberen we ook die gezinnen te bereiken en ook daar de leescultuur binnen te brengen.